We hebben liefde, weet je gaan. Liefde, wat daar. Gelukkig zijn met een man. Was dat de eerste? Ja, met een man was de eerste, ja, de liefde. Wij gingen allemaal daar zo nozel. Dat was heel onnozel. Heel onnozel. Een kusje geven en door en slakken en zich vertellen. Dat was vroeger zo. Mijn vader was zo streng. Die was zo streng, die hield het allemaal voor. Dat is nou een met doen, nee, we hebben nou een zoeken kind. En waren er ook in Gelme zo hukskes, moet je zo stilletjes kost afspreken bij een jong. Zo moet je een rendezvous kost doen. Nee, dat weet ik niet. Moet je gaan verkeerden bij een jong. Ja, dat was een burgsloon, dat was een bekkersgas. Die had het een huske gepietst op mij. En toen op een keer moest ik dan s'avonds ook gewoon. En dan, ja, die stond kreet. Had ik een afspraak en ik zei, ik mag niet, ik moet direct toen binnen gaan. Ja, ik moest aan de deur dan op tijd. Toen binnen gaan, in de apotheek, was in de apotheek, en dan moest ik binnen gaan voor vannacht. Ja. Maar de liefde... Met mijn man was dat van de eerste moment, serieus. Dat ik echt was, kom. Je maakte daar zo'n velo zitten. Ik kwam met de velen op, met nog een oude buurlap. Ja. Schijnt je allemaal niet op. Dat was het niet dat zo. En die bekkerskast, die woonde juist onder. Beetje onder, die kwam dan met de sneeuwbal en dan smijt er wel op. Het werd zo goed. Hè. Wij staan jongens het hoor. Ja. Hubertin, wij heette Norman. Frans Dumont. Frans Dumont. Was Frans Dumont, waar zijn ze er nog op? Kantonier. De kantonier. En wat moest Frans eigenlijk allemaal doen voor het dorp? Frans moest de stroten onderhouden. Als de mensen fout doen, wettert. Een wettergeten en al, dat moest hij zeggen. En dan moest hij, dat was zo'n prettekool, dus je misschien wel de hoofdstroot, Engelman zouden. Ben ik dan, ja, Gelme, Hoepertingen, Engelman zouden, dat moest hij allemaal onderhouden. Dus de banen langs. En de kanten? De kanten, dat ik onkruid groeide, moest je allemaal afdoen. En de gouden? Ja. De strootgoud? De stroot van, ja, dat ik in water na in de winter kwam, dat de gevaar niet was en zo. En de sloten, moest er daar ook? Het water, de beken langs de stroot, daar ook? Beken lijkt, want toen is aan de stroot. Ja. Toen het hier nog aan gewerkt. Toen was altijd zo'n grote plas en onder aan de kous die ik ging. Ik slaakte zelf een werken in de oorlog. Ja, en dat kon ik ook nog vertellen. Nikke van Pol, de geboren door mijn gewoonte, doordroegden de Duitsers hun jetten. Dat was allemaal van die frikadelletjes, lang worstjes en alles vlees. En legumen, van alles. En daar zaten ze in de bak, kortes in de bak, die haar beste. Vertuigde me. Ja. En toen moesten we gehaald worden. Van mijn werk rijden te maken, te doen. En dan gingen we bijten van de zwaan. Ook zoiets aan de grond. En mijn patatten en al, dat hoog toen allemaal. En dan voelde ik dat werken werd. En dan slaagde ik dat. In de oorlog. Dat altijd geweest. Altijd geweest, een hele oorlog. Ik heb niet naar het gehad, zeker waar niet. Maar door de fout, betimmen ze op, want je kost erbij niet aan komen. Die valt geen raan. Die hadden geen jood, dan niet zo vallen, dan kon je er goed bij gaan. Maar
zo met een lang wat krik, krik een timmer.